Op de Nationale Moenendij waar Joet in wordt zijn de maquette presenteren van de Stutsjasker. De wettermoene die het in Friesland vol zwijn verdoen is. Het model is maken uit tekeningen die moender Kees Notenboom Duits op een oude skatensprint. Er is een oorzicht van de stad Balzert en op een vagong is dan heel het lied. Dit liedse motie. Nou, toen kwam ik in het archief van de gemeente Zaanstad. Nog een molentje in, dat weer deze tekening. Nou, die is aardig gedetailleerd. Nou, het wilde zelfs de onweerzing. Dat deze moene nou weer realiseren we, dat dacht je wel wat vanzelf. Ja, dat vind ik prachtig. Het project wordt in gearwerking met Steeds Bosbeheer uitgevoerd. Die wil de moenen net alleen nog gebruiken voor educatieve doeleinden, maar ook praktisch inzetten voor het wetterbeheer in het natuurgebied tussen Harig en Heerlehuizen. Bij die peetgaten geen winter is het wetter wat vaak te heeg, dus dan kunnen we er wat uitmelden. Een beetje bootje, maar wetter is ook net verkeerd, want het wetter staat een beetje op een deel daar houdt er naartoe van. De nieuwe Stutsjasker krijgt een lengte van 10 meter en wordt totaal 6 meter hoog. Het model wordt net alleen nog naar de oude tekeningen gebouwd, maar ook op historisch authentieke wijze. We hebben nu nog de gelegenheid, we hebben nu nog de mensen die dat kennen. Wij willen de BM zeggen met de handen. De BM wordt eruit sleept met hinders en dat wordt naar het wetter gebracht. En met oude slepertjes gaat het naar Drilsta. In de houtste Drilst bij de rat, daar wordt het al zeggen. En al dat zeggen hout, dat gaat dan met een scootje naar Woonsta en daar moet dan gebouwd worden. De €120.000 financiering van het project is nog net helemaal roem. Maar als alles goed gaat, zullen de wjukken van de Stutsjasker oer een jaar weer draaien.